Ze doet het toch maar vast. Ja, zet ze maar nou. Zet ze maar nou. 7, 8. Ja, dames en heren. De strijd is gestreden. We hebben een nieuwe koning. De koning die, ja, volgens mij nu de tweede keer op 3 uur tijd koning is geworden. In 2023 is het hem ook gelukt. En we wouden nog één keer voor gaan zeggen. En hij heeft zijn woorden waargemaakt. Want het is een nieuwe koning in ons jubileumjaar, in ons bondsvisjaar. René en Henriette, het is zich van harte gegund. Ook een woord van dank naar Tom en Maud, die het fantastisch gedaan hebben het afgelopen jaar. Ik weet, Tom wordt alweer gans van gegangen, maar ja, dit jaar was ze niet echt in de buurt. We hebben een hele spannende strijd gekend. We hadden binnen de Belgische koning, we hadden binnen de dameskoning, we hadden binnen onze oudste uniformeerde als koning. Jammer voor hun, maar het is René geworden en dat is zich van harte gegund. Ik zou willen vragen de keizer, Frans Pluimers en de commandant het zilver bij Tom af te pakken en het om te hangen bij onze nieuwe koning René. Ja, wat ben nog? Presenteer! Geweer! Ja, dat geht nog niet zo snel, maar dat hoef ik niet. Dus... Ah, dat is... Hoppa! Ja. René, daar staat er dan. Onze nieuwe koning van 2026. Met de platinum. René, proficiat. Nogmaals. Zuidhof! Geweer! Ik zou zeggen, allemaal hartelijk dank voor... Oh ja, de koningin gaat natuurlijk ook nog het eerste pakketje even afgeven aan de opvolger. Maud, doe maar. Geef Henriette maar het pakketje. Ja, dank iedereen voor de komst. We gaan nu afpasseren op de Berchteshoes. Maak er nog een gezellige avond van. Op het nu Koningspaar. En op een succesvol seizoen. Dank u wel. Aan den soldaat! Geweer!